We gaan voor de laatste maal gaan we huldigen. Ik wil als eerste op het podium hebben Patrick. Een winnaar die mag altijd glimlachen. De coach heeft altijd gelijk als hij wint met zijn team, maar de winnaar heeft ook altijd gelijk. Ik heb de hele dag gelopen juichen over het prachtige parcours. Ja, en er werd al dus een beetje een opmerking gemaakt over de manier waarop je rijdt. Er zijn een aantal mannen die dus de echte mountainbikers zitten met een heel licht verzetje. Bij jou hebben we dat niet kunnen ontdekken. Een beetje uit veldrijden vandaan gekomen, zeiden wij. Ja, dat is een beetje mijn techniek. Daar rijd ik lekker mee. Dus ja, op het moment dat je daarmee kan winnen, dan laat het maar zo. Dat is heel goed bekeken. Nou, we gaan jou vragen om op het podium te gaan staan. Dan doen we zo de bloemen erbij en natuurlijk weer een Snowy. We zitten er gelijk naast erbij op het podium, dus Andreas Blom, Pieter Mijner. Maar als ik hem zie in de Thomas-cycle, dan spreek ik gloeiend Nederland. Een beetje Nederlands. Zie, dat klinkt al hartstikke goed. Ganz schwer. Fantastisch. Niet gering. Helemaal schwer. Aber Sie komen gern hier? Ich fahre öfter hier, ja. Ik zou zeggen, Kees Steen, wie mag het niet Sieger om die tweede stellen, danken. We gaan ook de derde plek ernaast zitten en we gaan dus onder succes. Ook Patje ook inmiddels, ja. Ja, altijd links is 2, rechts is 3. Ja, dat is niet vandaag gestaan. Ja, ik ben heel erg Meer zat er niet in, daar gaan we het gelijk mee doen. Jongens, we gaan bloemen van onze Miss Snowboard nog een eventjes voor de laatste maal overhandigen. We doen daar natuurlijk de bloemen en de kussen bij, begin maar in de midden. Ja, je moet even bukken Patrick, maar dat moet jou goed afgaan. Snowy. Jan? Ja. Weet ik even wie op dat allemaal nog hebt. Zelfs dan kijken of wel ja, nee, voor de foto ga ik hem nu even bezieken. Jongens, dit kan niet. Dit kan niet. Ja, ik kan er altijd achterlijk voor staan. Nee, omhoog. Die laatste maal willen we weer. Sla je arm eromheen. Ja, nee, je moet hem vasthouden, die ook. Ik zie een mooi plaatje, we zien een mooi plaatje, maar doe er applaus bij. Een plaatje van een plaatje. Mensen, nogmaals, bedankt u allemaal hartelijk voor uw belangstelling. Ik kan alleen maar zeggen namens de organisatie, en dan kijken we even aan of die knikt. Ja, hij knikt. Mogen we u bedanken, mogen we de sponsors bedanken, mogen we hier de entourage van Snowboard bedanken. En ook u graag mogen we die terug.